is een tweedehands boekwinkel. Ik koop boeken in en verkoop ze weer. Maar je hebt moment boeken genoeg, hè? Ik zit niet helemaal zonder, nee. Dus ik moet heel goed selecteren. Want er komt heel veel binnen. Er gaan grote drukjes voorbij. Dus dan kan ik beginnen met allemaal restpartijtjes die je hier ziet staan. Overblijfselen van grotere partijenboeken waar ik niet aan toegekomen ben. Om die nog eens een keer door te kijken en dan alsnog te beslissen van nou, dat gaat weg, dat kan ik niet gebruiken. En dat doe ik ook met gewoon de boekenkasten. Die ga ik doorheen en dan denk ik van nou, dat staat nu 3, 4 jaar. Dat moet maar weg. Want de mensen willen volgend jaar natuurlijk wel weer nieuwe dingen zien en niet allemaal dezelfde boeken. Nee. Dus dat is een beetje de reden waarom het nu gebeurt en ik de komende maanden daarmee bezig ben. Monnikenwerk. Ja, eigenlijk wel. Ja, en ik moet me er ook wel eens toe zetten. Dan heb ik een paar dagen dat ik denk van ik ga niet naar die winkel. Kijk wel of het weg is als ik terugkom, maar dat gebeurt weinig. Dus er komt een lange donkere wintermaand voor jou nou. Ja, het is heel extreem. Hè? Het is een paar weken terug. Kwamen hier nog 30, 40, 50 mensen over de vloer. En nu heb ik al meer dagen, er komt er 1. Dan moet je heel erg aan wennen. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Meneer de boekenman, Ja, er zit een vogel in jouw winkel. dat gebeurt wel, ja. Ja? Ja. Maar het zou... Komt hij er wel weer uit? Nou, nee, meestal moet ik hem helpen. Dat krijg je als je de deur altijd open hebt. Oh ja. Kom. Ik ga de goede kant op. Kom. Dan is hij even bewusteloos nu. Hopen we maar tenminste. Wacht even, kom ik even naar jou toe? Ja. Oh, dat is niet nodig. Hij komt naar u. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain, oh yeah. I will stand by you forever. You can take my breath away. And I can be your hero. Een hartje klopt. Och, Heftig. zou die het nog doen? Jawel. Ja. Dus dat weet ik ook niet. Ben er nou meer af deze weekenden? We zitten nou op zo'n jongen, dat is wel een mooi praten. Ja, ik ben helemaal even vertellen. Ik wist niet dat er al gewoon aankennen. Nou, daar is juist Rianne al in verlaten, dus dan wist net dat het Ja, al... die had wel een pb gestuurd, dus dan kan die direct al. Ja. Nou, dan zei hij hier jou maar wijhoekje. We hadden eigenlijk oprichten voor mensen die het financieel net breed hadden. En ze wilden proberen om mensen te helpen. Wie jouw spul voort en dat kan Noorden weer ophalen en zo werkt het ook zo. Dat vond ik leuk trouwens. Dit, maar die Ja. appels, Ja. dat vond ik mooi.
En iedereen die dat wat hebben, die kon gewoon bij de doorwij halen. Ja. Ik vond wel, Voor de hete bliksem. ja, vond wel super, ja. Nou, dit is van de morgen erop zetten, 12 uur in, dat staat er ook bij. Nou ja, en de meesten die gaan dan er gewoon onder zetten van, nou, noem maar één. Nou, en dan komt er weer, oh, denkt van, oh, dit vind ik leuk. Dus die zei nummer 2. Nou, die andere zei nummer 3 en nou, zo gaan ze terug. En nou ja, en hij zei toen, diegene die het erop zet had, die verlaat het dan onder de meesten. Ik doe met mijn dochter, nou ja, die vindt het super. Die mij dan een nummer nemen, nou ja, dan die had het won. En dan vraagt ze me meestal ik nou van waar dat man. Dus dat is altijd wel heel leuk, ja. En je hem nooit naar de namen? Nee. Nee. Echt nee, niet? Nee. Maakt me Nee. helemaal niks uit. Iedereen is bij Millie geleefd. Ja. Ja. Volgens mij. Ja. En ken alles op de site? Ja, alles kan op een site. Wat staat erop bijvoorbeeld? Dus die het van squon tot nou ja, televisies, tafels, vazen, kleden, Kleden. nou ja, etenswaren zit erop, boekjes, nou ja, alles zit erop. Echt alles. Van meesten die het gewoon die krap bij beurs binnen. met Ja. de beurs. Ja. Ja, klopt. En hoe controleer je hem dat? Ja, Ja. dat is heel moeilijk. Want dat kennen we. Hè. We kunnen net alles controleren. Maar we hopen, en dat Heikel echt, dat hakker ik opzet, dat de mensen zelf heel eerlijk binnen. En gewoon, als ze wel roem in geld ze lekker het samen zeiden, die dat wel besteden kunnen, nou ja, dat die daar net mee reageren. Zet je mezelf ook wel eens op? Ja. Heel vaak, ja. Ja. Heel vaak, ja. Ja. En hel je hem er ook wel eens uit aan? Ja, ik Ja, wel. ik. Ik wel, ja. Ja. Wat doe je, Geeske? Dit is een omke van mij en die had spul beschikbaar steld. Ze had dan weten we voor die aan kennen aan de meesten. Ging je er net zoiets van, ik zet het op marktplaats, dan krijg ik er nog wat van? Ik was gedaan, maar mensen zijn allemaal in crisis. We moeten een ander kabinet hebben. Prutte cd's is ook altijd leuk voor de liefhebber. En waarom doe je hem dit? Nou, we hadden dit eigenlijk oprichten om, nou ja, om mensen die het financieel net breed hebben, om die te helpen. En ik weet zelf hoe het voelt om net breed te hebben, dus daar doen we het voor. Om mensen te helpen, dat is eigenlijk ons hoofddoel. Die station wat daarin zie je, Elske. Dat is een verrassing voor degene die dat weet. Nou, dat is ja, er zit een pokerset in, een nieuwe pokerset. Dan zet ik hem even op een foto. En dat doe ik altijd met de telefoon, want dan kan ik hem voort via Facebook delen. Zo, nou staat er op de site. Zie, ik ga zelf nou echt momenteel echt geen werk. Maar ja, ik zie dit wel als een stukje vrijwilligerswerk, omdat we mensen helpen. Ja, dat is je recht. En ik kreeg er gewoon heel grote energie van. Ik werd er gewoon heel vrolijk van. En dat zei mijn vriend dan ook wel. Nou, hij zei doe best wel heel vrolijk hier achter de computer. Ja, maar dan denk ik van, nou die mensen gaan we wat doen. Prachtig, denk ik dan. Die ben hartstikke beleerd en ik vind het gewoon super. Ik vind het gewoon super om te doen.